Dit is heel gaaf, Chesto, nu kijken. Zijn muziek is ook gaar, dus. Ik ga ook denken in, ja, ik haat al die Trump-gasten. En dat haat ik ook. Fuck yeah. Dit is geen fictie. Dit is gewoon, dit is echt. Het is altijd een soort spannende tijd in Nederland als je het gevoel hebt dat er gewoon weer een goede Nederlandse film aankomt. En ik heb dat gevoel nu, want 13 september is Catacombe in de bioscoop waar Willem de Bruin in speelt, die vroeger in de Opposite zat. Ik heb 1 gram wit in een envelop. Zwart gat in mijn ziel die me leegzaagt. En ik ga met de regisseur Victor Pont en Willem naar de film vandaag hier in Cine Center. Stop maar hier, want dan kijk, nu staan we meteen erbij zo. Camerawerk, snelle film van jou dit zo. Dan is Willem aan jou de grote eer om zo hier achter de camera de kaartjes te pakken. Ik weet dus nog niet hoe je deze film uitspreekt. Nee, ik ook niet. Zal ik het doen? Dus, ja. Zal ik het doen? Ja. Black Klansman. Ik zat dus te worstelen met Black Klansman. Van regisseur? Black Klansman. Spike Lee. Spike Jones. Spike van Direct. Victor, voor jou, je hebt net een film gemaakt, ja. Regisseerdebuut. Is voor jou Spike Lee dan zo'n regisseur waar je denkt van, oh ja, dat is wel zo'n upper echelon? Heel eerlijk moet ik zeggen van niet. Maar hij heeft ook gewoon echt wel veel slechte films gemaakt, toch? Ja, maar elke regisseur die zoveel films maakt, maakt ook slechte films. Maar jij hebt nog geen slechte films gemaakt. Ik heb wel een aantal slechte clips gemaakt. Welke? Tiesto, Maxi Jazz, Dance for Life. Heel gaar als Chesto nu kijkt, hè? Zijn muziek is ook gaar, dus. Ja. Ik heb wel eens bij een of andere awardshow gezeten en Thijs heet die. Die was gewoon heel lief, Chesto. Nee. Toch een beetje liefde. Ja. Drankjes? Ja. Let's go. Hoe was de catering tijdens jullie film eigenlijk? In de voorbereiding naar de film zat ik op best wel een strak eetschema. Niet echt het Rafael van de Vaart dieet, zeg maar. Iedereen de bak met chocolaatjes aan het plunderen was, mocht ik een rijstwafel. Met pindakaas. Fuck yeah. Ik vind het wel lekker. There's never been a black cop in this city. We think you might be the man to open things up around here. What can I do you for? Well, since you asked, I hate blacks. And anyone else, really, that doesn't have pure white Aryan blood running through their veins. I'm happy to be talking to a true white American. God bless white America. We gingen best wel lacherig naar binnen, maar nu zitten hier best wel twee serieuze mannen naar mij te kijken. Ja, ja. Ik heb gewoon de hele film zitten kijken en denken, het is zo slecht om in groepsverband te denken. White power! Black power! Ik ga ook denken in, ja, ik haat al die Trump-gasten. En dat haat ik ook, snap je? Ja, ik moest toen heel erg aan Kanye denken. Die mij zijn liefde voor Trump verkondigde en zoveel kritiek op zich kreeg. En waarbij die zei, ja, maar waarom word ik geacht als donkere man precies te denken wat de rest van de donkere mensen denkt. Everyone around me tried to pick my candidate for me. De mensen klikken deze video aan en hebben misschien geen idee waar gaat Black Klansman over. Black Klansman gaat over een zwarte agent die zich voordoet als een white supremacist. Die aspiratie heeft om in de Ku Klux Klan terecht te komen. Dat lukt hem. We'll need a white officer to play me when they meet face to face. So there becomes a combined Ron Stallworth. Ik denk dat we bijna vergeten te zeggen dat het voor een film die zulke complexe materie behandelt, een hele grappige film is. Je vergeet soms bijna een beetje het onderwerp. Dat einde, dat pakte mij wel. Ik zat bijna te janken. Ik weet niet of ik voor jou kan spreken, maar ik zat bijna te janken. Ja. Ja. Dan is er hier wel een stukje ruimte voor kritiek, want het legt de film het er dan niet te dik bovenop. Dat kan niet met dit onderwerp. Ik had zelfs bijna, en daarom was ik heel blij juist met het einde, dat ik soms dacht, weet je, er werd best wel gelachen in de bioscoop, dat ik soms dacht, hè, dit is geen fictie. Dit is gewoon, dit is echt. Catacombe, 13 september in de bios. You must have dreamt of a different life when you were young. Sacrificing everything to become a professional football player. Wanneer is het gevoel dat je denkt, oké, hij gaat lekker. Wat moet er dan gebeuren? Het idee wat ik had met de film en het gevoel wat ik neer wilde zetten, dat is gelukt. Ik weet dat je 90 minuten naar deze man kan kijken en er niet genoeg van gaat krijgen, zeg maar. Dat is één element. Dan heb je het element van bezoekers. En dat is aan jullie. Dat is zeker aan jullie. Help ons bij de derde film die wij hebben gemaakt, eindelijk de 100.000 bezoekers te halen. En dan nu, Black Klansman. Willem, de eer, omdat we allemaal zo lang naar jou kunnen kijken, is ook aan jou. Om dan in 10 seconden aan de cinefielkijkers te vertellen of ze wel of niet moeten gaan naar Black Klansman. Ik ga nu aftellen. Je moet absoluut naar Black Klansman. Het is een hele sterke film. Het is relevanter dan ooit. Maar ook een stukje vermaak erin. En een hele goede, duidelijke boodschap. Spike Lee op his best. Ja. Nog iets aan toe te voegen? Nee. Meestal loop ik weg aan het einde trouwens. Mic drop dan, toch? Dan kunnen we nu een mic drop doen.